Geländer viert weer vasteloven, zetten ze weer aan de kant. Jongens, dat is op. Dat is op. Hallo. We zetten nog een keer. We hebben een venterklok. Zijn wij gekomen door hier? Vlagginnetjes en vlaggen. We staan vandaag op het zwaarste plekje van ons wereldstad. Op het balkon van het zwaarste stadhuis van gans de wereld met het vingerveer. En ze moeten ook blijven. Dankjewel alvast voor de harmonie, Augustinus, voor de muzikale begeleiding. En we staan hier op het balkon. Maar de vlag is nog niet afgerond en die vragen of de stadsprins Bas de Eerste en stadsjeugdprins Hidden de Eerste om de vastelovensvlaan van hier af te rollen. Stevig toegeknoopt vanwege de windje, maar het gaat ongetwijfeld lukken. Hier staat de burgemeester heel zelfs de muts van de jeugdprins vast, zodat hij niet afwijdt. Dus zit er terechtgekomen en hij heeft ook in een handje, burgemeester. Verkeerde wind, zeggen we. Goed. Nou, dan zijn we bijna zoiets. Als de vlag omlaag is, dan komen de o's en a's. Gewoon. Vlagginnetjes en plaatsen, en ik geef heel graag het woord nog heel even de machthebber van ons wereldstad. En het gaat veranderen, want na vandaag wordt alles anders. Het woord is aan onze burgemeester, de heer Sjoerd Cox. Ja, bedankt. Dames en heren, ik las vanmorgen in de krant dat er een petitie aangeboden wordt
van 60.000 gelegenheden die iets met een parkeer rijden. Dat hebben ze vergeten. En hoogheid, ik schat in dat ik daar te benieuwd ben. We hebben maar 4 dagen om dit grote wereldprobleem op te lossen. Ik wens je veel succes mee. Woensdagmorgen om 9 uur verwacht ik op het stadhuis in Zittag om door verder met elkaar over te praten. Dames en heren, je moet eigenlijk hier komen staan en je ziet hier een geweldige aangeluchte straat, de Roodhoefstraat. Het is fantastisch, het geeft aan dat er weer dynamiek in de vastelavond zit, dat geen weer allemaal zin hebben, dat de ondernemers hier rond het plein, het wordt alleen maar mooier rijden, dat die zin hebben. En hoogheden, dames en heren, geen mogen groeit zien, dat je dadelijk de baas ziet, tegenover de kinderen tot 12 jaar, toen met 12 jaar. En Bas, ja, hij is 29, dus ik vul het gaat op tussen 12 en 29, dik over die oude die ook bij de Vlagers allemaal aanwezig. Ik wens u heel veel succes. We gaan dus dadelijk aan de kleier, dat moet er gebeuren, maar ik als we elkaar rijk in de ogen kunnen blijven kijken, een grapje kunnen maken zien en vooral ook ervoor zorgen dat we na afloop ook met elkaar een potje bier kunnen drinken en plezier kunnen maken, dan gaat er niks kapot. De wereldstad proficiat met dit Prinsenstijl en ik hoop van ganse harte dat we morgen een geweldige druge optocht hebben, maar vooral ook een schone optocht en dat we daarna nog verschillende avonden, dagen en nachten met elkaar door het leven gaan duren. Ik heb niks meer te vertellen. Ik wil nu aan de sleutel geven aan NUG 2 en ik hoop van de ganse harte. We zullen straks wel meteen weer terugnemen, want dan trek ik toch kwijt in al het geweld. En dan zullen we met goois. Dan hebben ze een probleem. Mogen ik beide deze en toewensen de aankomende periode. Applaus! Lieve Florinnekes en Vlarissen, nu is het echt een feit. Weer hebben we de sleutel, dus ook de macht de komende 3 dagen. En ik ga even het woord geven aan onze 61e stadsjeugdprins, Hidde de Eerste. Leef Florinnekes en Vlarissen, nu kan het feest pas echt beginnen. Weer of geen weer, vergant er tegenaan. En nu wil ik eindigen met een liefspreuk. Als jong van de Kloesvlek begint de wereldstad helemaal toes. Reutsch, en met de nu Vlarissen van en top, ze ligt de wereldstad gans op de kop. Glen, Dankjewel, Hidde de Eerste. En vervolgens het woord aan onze 72e stad, Bas de Eerste. Meneer Cox, ik wil je allereerst hartelijk danken voor het vertrouwen dat je mij hebt gesteld. Mij en Hidde is de sleutel van deze schone stad te overhandigen. En dan wil ik echt jullie een ganse schone vastelavond toewensen. We gaan er een knalfeest van maken en vergeet niet, er is er geen weg, geen spoor en geen druk met de vastelavond. Geleid de kunstendruk, geleid alaaf! Dankjewel, als je hier de burgemeester ook gezegd hebt. Hij is eigenlijk geen burgemeester, maar ja, de macht ligt in de hand van ons prinsen. We gaan dadelijk gaan over flink aan de boom, burgemeester. Zet ik maar schrap, want het gaat vandaag echt gebeuren, want we hebben de morgen heen. Nogmaals, met een schone vastelavond samen. Gelen en af!